samen sta je soms nog stil, omdat je wilt weten hoe het met me gaat. Iedereen maakt wel eens een fout in zijn leven. En, nu maak je geen vrienden met de Leeuwarders, hè? Nee, het verhuizen was de fout niet per se. Maar de persoon waar ik bij in ben getrokken, dat bleek later een foute keus. Maar ik ben blijven hangen en ik heb het hier hartstikke naar mijn zin. Oké, ja. Berlijn, ook in verband met de muziek of was je daar voor een andere reden? Nou, toevallig ben ik... Ook voor de liefde? Ben ik daar ook, ja. Kijk, Jij me losgelaten, geen zorgen in je hoofd. En voel je nu vrij? Een praktische droom is een theatertour doen of ooit op Concert at Sea spelen. Dat lijkt me heel tof, want dat is in Zeeland. Ja. Een niet zo praktische droom is een theatertour. Dat is wel echt mijn doel momenteel. Doel in je leven is dus liedjes schrijven, mag ik het zo simpel zeggen? Ja, ik zou gewoon liedjes schrijven en verhalen vertellen. Zowel over mij als ik heb een plan om andere mensen hun verhalen te gaan vertellen. Okay. Op een muzikale basis. Tegenwoordig in het Nederlands is het niet altijd zo geweest, geloof ik, hè? Nee, ik ben eigenlijk een jaar geleden pas begonnen met in het Nederlands te zingen en te schrijven. Dus voor mij is dit nog steeds erg nieuw. Maar het is dus weer een uitdaging. Want dat had ik wel een beetje nodig in de muziek na 6, 7 jaar in het Engels te schrijven.